Hoe noem je een persoon die bij de voetbalclub de biertjes schenkt? Een barkeeper. Noem je iemand die iemand anders een stuk koperbuis of cv-buis in de handen geeft? Een leidinggevende. Niet best. Ja, dat is ontstaan na alle gekkigheden die ik gewoon heb. Ik ben slim ziek geweest. En daarna heb ik de gave om het op een andere manier te zien. En daar heb ik wat grapjes omheen te verzinnen. Die noteer ik in de agenda. Die mag ik dagelijks bijhouden. Dat was nog 4 tickets weg vanwege het korte termijnsgeheugen. En ja, toch al die agenda's voor te lezen. En mem had er mij geholpen om dat uit te tikken. En in categorieën op te delen. Is er uiteindelijk een boekje van komen. Ja, dit wie een van de MRI-scans. Hier zie je dus een van de twee. Hier zie je het in mijn hypofyse aan. Dit trouwens dronken ik zo ontzettend vallen. De hypofyse die is vaak voor vochthuishouding, bijna in functie. Maar dit is dus een scan van die holle? Dit is mijn holle inderdaad, van destijds. Inmiddels nog denk ik een jaar of 3 nou waarom. Dat 14 is. En dan besluit je al om er boven te schreeuwen? Ja, tumorist. Hadden maar de willen maar. Het is beter dan wat depressiever om wezen. Dat had geen zin. En dan maken zij iets heftigs mooi. En hoe ben je er uiteindelijk uit te halen? Nou, ontzettend positief. Je zult jezelf maar zo in grens lezen. En dan destijds goede vriend, ach, miet het erop. Ach, ik heb een fotje. Nou, die komt nou zelf al het per langs. Ja, nou, dit is hem, ja, dit is hem. Nou, ik zou zelfs net zo behandelen willen. Nou, ik dacht dat die actie al die hier. En ja, dat weer het omslagpunt wordt voor mij best wat positief. De grootste willen gewoon op een chemoafdeling, eerlijk weer. Je bent dus eigenlijk gewoon echt verloren, zo is het. Ja, klopt. En in het begin moet je er onwennen, want zo'n omslagpunt van een hele tak om voor je te lezen en nou steert dat vers, want de cis ben die weenvorm en alles en zo. Maar er is juist wel mogelijkheden. Op het moment dat dat net dorst, ja, dan is die wezen zelfs alleen maar in dezelfde sleur. De negativiteit zwaait alleen maar dat mensen op afstand houden op die manier. Dat zit net op. Dus dat ik begon weer met mijn stage rennen. In die zin, vanuit Squallenwaai. En ja, een beetje de omroep kinderen leren. Op technisch dienstje. En reparatie van het woord en zo. Ik ben na die hele tijd slim ziek geworden. En ik mocht je weer omkomen, maar je behoud van uitkering. En als je de mensen nog opnamen weten, je weet het woord nog te lezen, ja, dat is net in je heel te drukken. Echt, hè. Ja, dankjewel jongen. Haasje. Zo monsterachtig. Mooi zo. Ik ben blij dan. Hoe is het met jou, Timo? Ja, best. Mooi zo. Blij dan. Had nog een leuke map of? Ja, dan ben ik een Fries koerszettingjes. Die van, hebt u uw jojo wel bij u? Die koers wel, dacht ik. De wat? Hebt u uw jojo wel bij u? Misschien Fries. Ja, jojo wel bij. Ja. Was het nog één haar, wist hij nog meer de moeder overbrekst? Ja, wel. Als ze de ene haas hebben, dan hebben ze de andere haas bijna. Als de ene hazen Hebben? hebben, Dan hebben ze de andere hazenhast. Je bent 2 hersentumoren of jouw chemokuren en zuidritbestralingen letter. Ja, zoiets van, nou, kom maar op met de verhaal. Maar hoor dat het dan net voor je. Echt, hè. Dat leerst, het had me zelf volleerd door die hele periode. Ik kan er niet meer boos om wezen. Echt, hè.